Als we vroeger storm hingen, dan loopt het hele buiten vol. Maar zo laag, loopt helemaal vol. Dat moest ergens in. Dan gingen we naar de veiling. En de mensen zelf halen ik wel op. Geus nu het harig, die halen me heen naar de wijn. Kwamen ze dan en helemaal wijn voor paarden namen ze er mee. En op die winterproduct, nou. Vroeger weer niet eens later dan niks weer, de paarden weer winterproduct. En wij gingen zelf ook de kelder vol, alle kistjes. En dan ben elke snuur bij de kisten bij de eruit halen. Ben toch zorg dat er lichte plekjes op zit en dan ben je eruit gepakt. Ja, je staat net in de diepvries en niks is nou. En waarom zit je zo op? Waarom liet je ze net lezen? Nou ja, dat begrijpt het mij. Dat vind ik net mooi. Nee. De dingen is, dan zie je de beste en de grootste eruit. En de rest gaat naar de ene sta. Dat ook maar die paarden en appels. Nee. En hoeveel appels en paarden heb je wel met rode handen heen hongen? Ja, heel wat. Heel wat. Ik ging in 2016. Nee, 2015, ja. Ik naar 50 pond, gedrukt pond kokken. Ja. En als dat ding is, als dat 2016, ik naar 20 pond kokken. Ja, inline. Ja. Eten zelfs een soort? Ja, heel soort. Heel soort, ja. Ben ik gek op. Ja. Eerst als ze komen in huis komen bij ze wasken. Bij ze schild, bij ze nog een keer wasken. En dan gaan ze in de pannen, in de eigen drukpannen. En de eigen drukpannen doe ik ze eerst een kwartier op vul. En dan op mijn doek een jaloeren op zacht. Dat doen we dat. En dan gaan ze daar, leg ze alcohol. En dan doe ik ze in bakjes. En dan doe ik ze in de diepvries. En dan ja, het is meer dan om zo'n 40 jaar. Geen ergens in en een pakje paarden mee. Wat ik altijd lekker is. Wat de meesten wel lekker vinden. De meesten de ouderen. De jeugd kan ze soms wel op een loop krijgen, maar de jongeren, de ouderen die maar even graag parken. En, ja. Zo, diepvries klaar. Ja.